Ik ben Stef Verrijden, ik ben manueel therapeut en ik heb mij gevestigd hier in Tienen recentelijk. En ook heb ik een praktijk bij mij thuis in Buddingen. Ik ben sinds 2001 actief als kinesist en heb sindsdien een aantal opleidingen gevolgd om mij eigenlijk te vervolmaken. Manuele therapie, sportrevalidaties, relaxatietherapie en de laatste tijd ook meer en meer in mensen met energieproblemen. Ik gebruik de ambulatietherapie voor een hele waaier eigenlijk aan behandelingen. Dus uiteraard de klassieke nek- en rugklachten, omdat die toch wel heel frequent voorkomen. Maar verder heb ik eigenlijk ook een aantal mogelijkheden ontdekt, waaronder meer relaxatie uiteraard, maar ook mensen met hyperventilatie en mensen ook met energieproblemen, zoals er zijn CVS en fibromyalgie. Verder werk ik ook heel veel samen met sportclubs en heb ik eigenlijk ook ontdekt dat ambulatietherapie ook heel veel baat heeft na het sporten, om eigenlijk de recuperatie van mijn sporters te versnellen. Na een aantal ambulatiesessies moet ik zeggen dat de patiënten veel ontspannender zijn, dat die spieren losser zijn, dat die beweeglijkheid van die ledematen of van die nek of rug, dat dat toch wel merkelijk beter is. En wat dat vooral treffend is, dat de mensen minder pijn hebben. Dus ze komen van de matras af en ervaren eigenlijk onmiddellijk pijnvermindering. En dat is voor mij toch wel heel belangrijk. Patiënt met een glimlach, dat werkt altijd. Dus ik ben daar heel tevreden van. Ik heb ambulatietherapie leren kennen een 4-tal jaar geleden in Sluis. Ik was daar aan het wandelen en daar ben ik eigenlijk op een winkel gestoten waar dat proefsessies van ambulatietherapie bezig waren. En dan heb ik mij goed geïnformeerd en ben ik zelf op het internet wat gaan zoeken over de mogelijkheden van de ambulatietherapie. En heb ik onmiddellijk een afspraak gemaakt. Zijn ze dat bij mij in de praktijk komen tonen. En eigenlijk een week later heb ik mijn matras aangeschaft. De eerste keer dat ze erop liggen is het een beetje onwennig, omdat ze hebben nog nooit op zo'n matras gelegen. Dus eigenlijk die combinatie van die trillingen en die warmte is wel wat raar, maar eigenlijk moet ik zeggen, na een aantal minuten zijn de mensen daar volledig ontspannen op en kunnen ze er echt wel van genieten. En zeker meer en meer, naarmate dat ze meer komen, zie je ook wel dat ze daar meer en meer profijt uit halen. Ik denk iedereen dat een ambulatiematras in zijn praktijk heeft, dat een geweldige meerwaarde kan zijn, wat dat je ook doet van behandelingen. Maar ik vind wel dat het een zeer complementaire therapie is.